De binnenstad zal er wat meer van profiteren, denk ik. Ja, dat is wel de insteek, denk ik, van de binnenstad. Maar daar worden in ieder geval evenementen worden daar gehouden. De strands niet. Zou hier ook meer georganiseerd worden, Matte? Het zou wel kunnen, het zou mogen, het zou wel misschien moeten. In plaats van het centrum. Ja. Het is een heel druk winkelgebied hier. We hebben heel veel aanloop, zoals je dus hoort. Ja. We verwachten wel iets meer, maar ja, we zijn natuurlijk wel een beetje bang dat wij net de grootste vlaagje krijgen zullen. Maar ja, goed, we hebben natuurlijk een hele leuke winkelstraat, ook voor jou zelf. Dus we zijn net afhankelijk van de mensen die hier naar binnenkomen. Maar we hopen wel dat we het een beetje op kaart zetten kunnen. Het is vlakbij het centrum, hier is Krans. Eigenlijk is het 5 minuten lopen. Maar de meute die komt op het station aan en die wordt opgehaald met bussen, waar dan ook maar vandaan. En die wordt afzetten in de stad. En of ze dan hier op het Krans komen, ik weet het niet. Ik hoop het.